De jongensdroom is wel om de gedachtegoed van het echte werk eigenlijk ver uit te breiden, zeg maar, tot een soort filosofie, zeg maar, van echte dingen en geen onzin, geen bullshit. Ik ben Joop Rompuy, ik ben de creative director en oprichter van Het Echte Werk. Het is een ontwerp- en conceptstrategiebureau, begonnen in 1999 en langzaam sinds 2011 in deze vorm. En we zijn een club met nu met 8 vaste medewerkers. En wat mij een Rotterdamse ondernemer maakt, is denk ik dat ik eigenlijk mezelf niet zozeer als een ondernemer, maar meer als iemand die denkt als ik maar heel goed mijn best doe en mooi werk maak en goed werk maak, dat het dan wel loopt. Aan de ene kant heel bescheiden, aan de andere kant gewoon geloven in wat je doet. En, nou, het echt werk is eigenlijk, toen we dat in 2011 bedacht hebben, maar toen, vroeger heetten we anders. En toen hebben we een nieuwe bedrijfsnaam bedacht en daar heel lang over nagedacht. En toen kwam hebben wij een sessie gehad met een creatief die we heel hoog hebben zitten. Toen waren we nog met z'n drieën, met Jos, Nick en ik dan. Met z'n drieën hebben we dat idee bedacht van... ja, wat willen jullie nou eigenlijk? Het ging heel de tijd over, ja, we willen wel het echte werk gewoon. We willen gewoon geen bullshit meer maken. We willen geen vormgever zijn die overal het sausje overheen giet. We willen gewoon echte dingen maken voor echte projecten. Het maakt niet uit of het nou, wat ik zei, welke doelgroep het is. Maar gewoon mensen die er net zo hard in geloven in hun opdracht als wij, zeg maar. Dus vroeger werkte ik een beetje voor reclameland en dan was het altijd maar... Als het maar groter is en we verkopen en dat maakt niet uit. Als het maar gewoon lekker eruit ziet, dan is het goed. Maar wij wilden gewoon wel tot de bodem gaan. Zeg maar. En daar kwam het echt werk van. Maar we zijn toevallig een ontwerp-reclame strategiebureau. Maar het had net zo goed een restaurant kunnen zijn met echt goede eten. Of een fietsen maken met echt goede fietsen. Het gaat dus niet om de dienst die we verlenen. Maar gewoon om de filosofie. En om even een lang verhaal kort te maken. De jongensdroom is wel om de gedachtegoed van het echte werk eigenlijk ver uit te breiden. Zeg maar, tot een soort filosofie, zeg maar, van echte dingen. En geen onzin, geen bullshit. En we zeggen ook, we zijn geen mooimakers, maar of je dat nou toepast op een ontwerpvisie of op een visie om eten te bereiden of een visie om fietsen te maken, dan dat maakt niet uit wat je doet. Nou, ik zie dus heel veel kansen, omdat het echt werken op alles inzetbaar is. Hoe ik die benut, dat nog te weinig. En dat is iets door waar ik nu dan wel als ondernemer dan eindelijk mezelf dan maar als ondernemer ga beschouwen. Door mezelf wat meer tijd te gunnen om daarover na te kunnen denken wat we nog meer kunnen. En dat is ook wat ik toevallig afgelopen maanden met een van mijn team, zeg maar, ook over aan het brainstormen ben gegaan. Van wanneer gaan we dat nou eens doen? Want die ideeën staan al jaren op de plank. Maar dan komen we weer op vraag 1. Het werk gaat voor dienstverlening voor de klanten. Voor de opdrachtgevers en dan vallen dat soort dingen altijd weer onderaan het stapeltje. En dat is iets waar ik aan moet werken. Dat is de kans om het beter te doen, die is aanwezig. Ja. Maar dat is iets heel graag, zeg maar, als in mijn lekkere pakje ga ik op de racefiets de stad uit, zeg maar. En verbaasd hoe ouder ik word, hoe ouder lul ik ben, dat ik een centimeter delen. Dat ik het heel leuk vind om echt in de polder te fietsen. Verbazend hoe ik heel erg van de stad hou. Vind ik het ook fijn om binnen een kwartiertje ben je echt in één keer in niemandsland. En gewoon lekker 2 uur keihard trappen en dan weer terug. En dan door niet mee bezig zijn, daar haal ik wel. Komt het hier weer op een rij, zeg maar. Dus ik ga eigenlijk de stad uit om inspiratie te doen. Eigenlijk het leukste is om met leuke mensen te werken. En leuke opdrachtgevers ook, maar met een leuk team. En ik ben heel trots op met dat samengestelde team wat ons organisch ontstaan is van oud stagiaires die zijn blijven hangen en na 3 jaar weer teruggekomen zijn tot mensen die ik toevallig ontmoet heb en dacht die via een ander project die ik dan 4 jaar later bel van zou je bij mij kunnen werken en dat ze dan toevallig die dag bedachten van hey, ja, ik was net aan het nadenken om mijn portfolio weer eens op te schonen want ik wil ergens iets anders, dat allemaal zo met toevalligheden aan elkaar zit en dat toch gewoon een soort... En dat we nu een hele club leuke mensen hebben die gewoon heel goed met elkaar op kunnen schieten. En een hele goede balans tussen zakelijk hard werken en gewoon super veel lol trappen. En daar ben ik wel trots op, ja. En ik vind dat belangrijker dan awards of omzetcijfers of gewoon een goed team wat gewoon lekker loopt. Ja, gewoon niet bang zijn, zeg maar. Want de mensen zijn wel bang altijd om voor zichzelf te beginnen, zeg maar. En dat is omdat het... Ook met personeel en dat soort dingen, dat is allemaal eng. Dat merk ik nu. Kijk, iedereen, ZZP, dat is nu vrij gewoon nu. Maar als ik dan met mensen in gesprek raak over hoeveel mensen heb je in dienst. En hoe moet dat nou, vaste contracten. En dus dan, dat gaat organisch en dat gaat wel
vanzelf. En je moet gewoon zorgen dat je boekhoudkundig alles lekker bij iemand doet die je kan vertrouwen. En gewoon beginnen en gewoon goed werken, denk ik. Gewoon niet te veel blaren. Maar dat is mijn persoonlijke gevoel, dat je gewoon wel goed moet zijn en iets in een goed product moet hebben.